Ares begint heel goed onder de wedstrijd. Haast alles valt binnen. Van in en boeten de trijpuntslijnen. En ik verdedigend stiert het goed. Zoals bij dit blok van Jeroen van der List. Heel vrij. En Leiden knokt hem weer om. Ares maakt het er niet in domme flaters. God wordt heel tijd lietser en lietser. En mij nog 2,5 minuten gaan. Komt Leiden zelfs maar 3 punten voor. 56-53. Dan schrik je toch even en dan zie je toch dat even terughoudende met de staart tussen de benen. En gelukkig hebben we toch ons goed verdedigd vandaag. Dan staan de belangrijke spelers bij Ares op. Eerst deze 3 punten van David Michaels. Daarna deze van Jeroen van der List. En als die echt nog eens een keer heel goed verdedigt bij de stand van 60-56, dan is het clear. Dan is het gewoon een stop maken en proberen nog een keer te scoren en de tijd te melken. Ares rint zelfs nog even uit bij 64-56. De stunt is daar. Ik zit nog vol emoties. Ik ben juist 15 minuten van mijn leven kwijt geweest. Dus toen we heel moeilijk hadden tegen die zoneverdediging. Maar hoe is het nu dan? Ik bedoel, kunt u er wel een beetje van genieten? Want ik zie nog in uw ogen dat u nog helemaal in die wedstrijd zit. Maar ik ben een heel negatieve mens. Ik geniet niet zo heel gemakkelijk. Echt waar? Enkel wanneer ik aan een strand lig, dan geniet ik. Maar basketbal is niet echt voor mij echt genieten. Dat is werken.